Zeeuwen, nog snel even naar de stad, nu het nog kan. Het is maandag 14 december. Dit is Zeeland Nu. Veel winkeliers houden zaak vanavond open. 8 jaar cel en tbs voor stiefvader. En filmpremière op De Laatste Nipper. Goedenavond. Rijen voor winkels in Zeeland nadat uitlekte dat we weer een harde lockdown tegemoet gaan. Tot 19 januari komen er zeer strenge maatregelen, waaronder de sluiting van alle niet noodzakelijke winkels. Simpel gezegd, alles dicht behalve slager, bakker en supermarkt. Veel Zeeuwen gingen daarom nog even snel naar de stad. Ze hadden het eerder steviger aan moeten pakken eigenlijk. Met die Zwarte Vrijdag is natuurlijk ook een probleem geworden achteraf. Wat voor voorraadje gaat u halen? Sigaretten. Het zat eraan te komen, dus alleen sneller. Ik had eigenlijk vanaf woensdag verwacht, maar het gaat vannacht in, zeggen ze. Om middernacht wordt alles dat niet essentieel is gesloten. Van kledingzaken tot bloemisten en dierenwinkels. Ja, ik kan natuurlijk ook hondenvoer bij de Jumbo en zo kopen, want dan blijven we open. Maar hij is gek op speciaal vlees, dus ik denk, daar sla ik dan toch nog maar even in. Ik kijk nog even voor knauwstaven. Ja, allemaal net wat extra voor de hond. Hij mag niks tekort komen. In Oost-Soeburg kwam het nieuws hard binnen bij Claudia. Ze opende vorige week nog haar nieuwe winkel. Jullie vrienden, we gaan open. Het is de dag. Maar die moet nu vrijwel direct weer dicht. Ik voel me echt verdrietig, sorry, ik heb er niet zoveel woorden voor. Ik dacht, oké, ik ga mijn webshop per 1 januari klaarmaken, maar sowieso moet ik zo snel mogelijk doen, ja. Verschillende zelfstandige ondernemers vrezen voor het voortbestaan van hun winkel. Zoals deze eigenaar van een kledingzaak in Zierikzee. Je kan natuurlijk heel veel online shoppen bij allerlei grote bedrijven en dat soort dingen. Maar de kleine ondernemingen zoals ik kom daar heel moeilijk tussen. Dus ik heb wel zoiets van, als mensen willen dat wij niet hier uit het stadsbeeld gaan verdwijnen, dan zullen ze ons toch een beetje moeten gaan helpen. Ja, in de studio wethouder Johan Alberts van de gemeente Middelburg. Ja, veel winkeliers kondigen aan dat ze vanavond op de laatste nipper dan toch maar gewoon open blijven. Hè, in vredesnaam dan maar. Gebeurt dat ook in uw plaats? Ja, klopt. Ik had vandaag toevallig een aantal gesprekken met de ondernemers. En die direct nadat het nieuws inderdaad uitlekte, kwamen ze op de app of stuurden ze berichtjes. Mogen we open zijn? Ja, met de huidige regels mag je tot 8 uur vanavond open zijn. En een aantal ondernemers kiezen daar ook voor. Dat kan dus gewoon? Ja, als je je houdt aan de regels, en gelukkig zie ik dat. Ik zie weliswaar ook wel wat wachtrijen, maar ik zie ook dat ze zich nog steeds aan de regels houden. Maar je ziet ook overal foto's vanuit ook andere delen van het land, dat juist door deze op het laatste moment ingelaste koopavond, dat het juist weer heel druk wordt in de steden. Ja, normaliter op een maandag is het niet al te druk in Middelburg. Je ziet dat er nu heel veel mensen toch nog even de inkopen willen doen voor de kerst. Ja, zag u dat zelf ook? Ja, dat heb ik zelf ook gezien bij de winkels, maar ook bij de fitness, maar ook bij de bouwmarkten zag je enorme drukte. In de binnenstad overigens viel dat redelijk mee. Maar nogmaals, iedereen die hield zich toch aan die 1,5 maatregel en stonden ook keurig netjes in de rij voor de winkels. Ja, nou moest deze kersttijd, zeker in dit jaar voor veel middenstanders, toch een beetje een goedmakertje worden. Kunnen ze dit overleven? Ja, dat is maar de vraag. Zondagavond kwam er naar buiten dat het persconferentie van vanavond in het torentje was. Nou, dan weet je eigenlijk al dat er een hele draconische maatregelen worden genomen, waaronder de winkelsluiting. Nu moet ik zeggen, de Middelburgse ondernemers, voor zover wij kunnen zien, hebben in principe een hele goede zomer gedraaid. Een heel slecht voorjaar natuurlijk, ook met de vorige maatregelen. December zou door de toeristen deze zomer toch nog wat vlees op de botten? Ja, dat is geen Nederlands beeld, want ik denk dat het in detailhandel echt een heel slecht beeld is geweest dit jaar. Maar in Middelburg konden die toch nog eigenlijk door een goede zomer laten zien van hé, dat kan nog. Maar de decembermaand hebben ze allemaal eigenlijk keihard nodig en die wordt nu gedeeltelijk ontnomen. Johan Alberts, wethouder in Middelburg, dank u wel. En we hebben nog meer coronanieuws, want in de Zeelandhallen in Goes is een XL-teststraat vanochtend open gegaan. In de hallen kun je straks op 12 plekken tegelijkertijd worden getest. En vanochtend gingen de eerste 4 plekken alvast open. We doen vandaag aan 450 testen en dat wordt gedurende de maand opgebouwd naar 1800 testen per dag. Het is overdekt, dus het is voor de testers wat fijner omdat ze toch binnen staan. Het is natuurlijk niet warm te stoken, maar het is wel, ze staan uit de wind en ze beschermen van de elementen. Het is veel groter, dus we kunnen veel meer mensen testen. Eind december is het ook mogelijk om in de Zeelandhallen een sneltest te laten doen, zodat je binnen een paar uur hoort wat de uitslag is.
En straks komen we nog terug op de coronabeperkende maatregelen en wat dat betekent voor de première van de film Slag om de Schelde in CineCity in Vlissingen. Maar eerst ander nieuws. De 47-jarige man uit Aardenburg, die jarenlang de 2 minderjarige dochters van zijn vriendin misbruikte, is door de rechtbank veroordeeld tot 8 jaar celstraf en tbs met dwangverpleging. Het Openbaar Ministerie eiste eerder 6 jaar celstraf en tbs met dwangverpleging tegen de man. Maar de rechtbank vond dat niet voldoende. Verdachte is vrijgesproken van 3 van de 13 feiten. Het verwijt dat verdachte met de bewezen verklaarde feiten wordt gemaakt, leidt echter tot de conclusie dat de eis van de officier van justitie voor wat betreft de op te leggen gevangenisstraf door de rechtbank niet als voldoende wordt beoordeeld. Het zijn feiten die voor de slachtoffer, dat waren nog jonge meisjes, hè, die hebben echt blijvende gevolgen. Die meisjes zijn daardoor ernstig beschadigd. Die zullen daar waarschijnlijk hun hele leven lang last van blijven houden. En verdachte heeft samen met de moeder van die meisjes die feiten gepleegd alleen maar vanwege zijn eigen seksuele genot. En heeft daarbij niet gedacht over wat het voor die meisjes betekende. En de rechtbank vindt dat echt meedogenloos. Nu zullen veel mensen denken, ja, 8 jaar cel en tbs. Ik vind dat die man gewoon 20 jaar moet opgesloten worden. We weten niet hoe lang die uiteindelijk opgesloten zal zijn, want tbs is in beginsel oneindig. Het moet elke 2 jaar beoordeeld worden. Dan wordt gekeken of die stoornis er nog steeds is, of er nog steeds gevaar voor herhaling is. En als dat zo is, wordt de tbs verlengd. Dus we weten niet wanneer hij vrijkomt. Ja, de reportage was van Mercy Kamermans. Mercy, hoe reageerde de verdachte op de uitspraak? Ja, dat weet ik niet, want hij was niet aanwezig bij de uitspraak in de rechtszaal. Ook zijn advocaat niet. Ook geen slachtoffers. Er waren slechts enkele mensen van de media in de zaal. De rest moest het via livestream volgen. Ik heb natuurlijk wel even de advocaat gebeld en gevraagd van, goh, wat vindt u van de uitspraak? Heeft u uw cliënt al gesproken? Gaan jullie wellicht in hoger beroep? Maar hij wilde echt helemaal niks zeggen, geen antwoord op al die vragen. Dus ja, er is 2 weken tijd om in hoger beroep te gaan. Ja. De moeder van de meisjes, ook verdachte in deze zaak, haar zaak moet dus nog behandeld worden. Dus het is nog niet ten einde. Nee, klopt. Haar zaak gaat op 5 januari verder. Maar dat is dan nog geen inhoudelijke behandeling. Dat is een soort voorbereidende zitting. Want het is zo dat er weer 3 nieuwe rechters zijn die zaak gaan doen. Juist omdat de rechters die de zaak van deze man hebben gedaan ook al een licht oordeel moesten vellen over de vrouw, omdat het ook ging over medeplegen en samenwerken. En de nieuwe rechters die gaan dus met een frisse blik naar die zaak van die vrouw kijken. Mercy Kamermans, dankjewel. De Zeeuwse gemeenten mogen nog geen definitief besluit nemen over de Zeeuwse jeugdzorgorganisatie Intervens. Dat zei minister Sander Dekker vanmorgen in een debat met de Kamercommissie voor Volksgezondheid. Volgens Dekker moet er eerst een overgangsplan voor Intervens komen. En als de inspecties daar dan akkoord mee gaan, kan de ontmanteling van de Zeeuwse jeugdzorgorganisatie beginnen, zoals de gemeentes willen. Kamerleden waren kritisch en vonden dat Dekker eerder had moeten ingrijpen. Maar volgens de minister kan dat niet, omdat jeugdzorg een verantwoordelijkheid is van gemeenten. Het Openbaar Ministerie eiste vandaag voor het gerechtshof in Den Bosch 5 jaar cel tegen de verdachte van 5 brandstichtingen in Terneuzen. Eerder sprak de Middelburgse rechtbank de 46-jarige man nog vrij van 4 van de 5 brandstichtingen en veroordeelde hem tot 8 maanden cel. Het Openbaar Ministerie vindt dat er genoeg bewijs is om de man ook voor de andere 4 branden te veroordelen. 20 januari doet de rechter uitspraak. De gemeente Terneuzen zoekt tussen de 100 en 150 vrijwilligers voor de stembureaus voor de Kamerverkiezingen in maart. Veel vrijwilligers die dat normaal doen zijn boven de 70. En die moeten tijdens de komende verkiezingen thuis blijven. Terneuzen verwacht ook rond de 10.000 poststemmen en zoekt daarbovenop nog eens 250 tellers daarvoor. Vlak voordat de bioscopen mogelijk dus weer voor een aantal weken gesloten zijn, is vandaag de film De Slag om de Schelde in première gegaan. Het is een van de duurste Nederlandse films ooit. De film gaat over de strijd in Zeeland in het najaar van 1944. En het is dus niet meer dan logisch dat de première in Vlissingen plaatsvindt. En in Vlissingen bij CineCity staat verslaggever Mark Rijk. Mark, ondanks dus dat de bioscopen morgen, zoals het er nu naar uitziet, dicht gaan, gaat de première in Vlissingen dus door.
Jazeker, de rode loper die ligt gewoon klaar. Straks om 8 uur dus die feestelijke première van De Slag om de Schelde. Ja, en ondanks de maatregelen konden speciale genodigden de film vanochtend al vanaf 11 uur bekijken. Wat is uw eerste reactie? Ja, indrukwekkend. Indrukwekkend, ja... Helemaal, ja, ik ben er bijna gechoqueerd van. Ik zie mensen huilend de film uitkomen. Ja, snap ik. Kijk, het heeft een dualiteit in zich. Het is aan de ene kant natuurlijk een oorlog zoals oorlog is. Met allerlei groteske en andere dingen. Aan de andere kant heel menselijk. Nou, om eerlijk te zeggen vond ik het een geweldige film. Maar al die armen en benen en al dat gedoe, nee, dat is niks voor mij. De watersnoodramp was natuurlijk ook een vergeten ramp. En dit is ook een vergeten ramp. Ik moet je eerlijk zeggen, ik wist het ook niet. Dat er zoveel mensen bij om het leven waren gekomen. Ja, Mark, deze mensen konden in ieder geval nog naar de film kijken. Ja, en ja, natuurlijk straks gaat het natuurlijk gewoon door om 8 uur. Ja, de dag werd natuurlijk wel het nieuws in de gaten gehouden. Want ja, wat voor veranderingen konden er nog komen? Wat in ieder geval wel betekent, een aantal bekende Nederlanders die eigenlijk naar Vlissingen zouden afreizen, die zijn niet gekomen. Maar goed, mogelijk, of ja, de lockdown dus, laten we eerlijk zijn. Wat betekent dat nu voor deze film? Nou, dan kan ik het beste vragen aan producent Alain de Levita. Ja, Alain, wat betekent het nu voor de film dat mogelijk morgen de bioscopen dichtgaan? Voor de film zelf betekent het eigenlijk niks, want die is af, godzijdank. Het betekent iets voor het publiek, want die moet langer wachten. Niet alleen wij als makers kijken reikhalzend uit naar het moment waarop je hem in de bioscoop kan brengen, maar ook het publiek. En zeker hier natuurlijk in Zeeland en in Walcheren al helemaal. Lang verwacht, hij is klaar. Maar nu moeten we nog zeker 4 weken wachten. Maar het is natuurlijk de duurste Nederlandse film ooit. Ik bedoel, gaat het ook financieel gevolgen hebben? Nou, dat hoeft in principe niet. Kijk, dat zou natuurlijk kunnen op het moment dat je dit eeuwig moet uitstellen. Het punt is dat de film zo goed staat en het publiek het zo graag wil zien. Dus of we dat nu doen of een maand later, dat zal niet zoveel uitmaken. Tuurlijk hadden we het graag rond de kerst gewild, omdat iedereen dan naar de bioscoop kan. Natuurlijk zitten we ook met de beperking van 30 man in een zaal. Maar goed, als we het over een maand doen en iedereen de film wil zien, dan komt het vanzelf nog goed. Ondanks alles toch een feestje vanavond? Zeker een feest. Om hier te staan, met de Schelde achter ons, met deze film, is voor ons als maker heel bijzonder. En zijn we trots op. Met hoeveel man we hier staan, doet er niet toe. En het komt helemaal goed met die film. Let maar op. Nou, uiteindelijk dus toch een feestelijke première vanavond. En ja, misschien dan toch een klein donker randje. Want ja, de laatste dag dat hij te zien is. Want ook hier zo zullen de zalen waarschijnlijk vanaf morgen leeg blijven. Mark Rijk, dankjewel. Een wisselend bewolkte dag vandaag. Op sommige plekken in Zeeland was het regenachtig. Maar qua temperatuur, 11 à 12 graden, was het eigenlijk best mild. En de rest van de week is het een beetje halen en brengen. Morgen regenachtig, maar bijvoorbeeld woensdag hebben we dan weer een droge dag. En straks in Museum TV de Zeeuwse meekrap kleurstof die vanaf de middeleeuwen in heel Europa furoren maakte. Meekrap levert kleurstofpoeder voor het roodkleuren van textiel. De meekrap van die op Schouwen, Duiveland is verbouwd, was kennelijk van een zodanige goede kwaliteit dat er in heel Europa veel belangstelling voor was. Dat dus zometeen in onze serie Museum TV, die we gelukkig eerder opnamen. En tot zover deze Zeeland Nu van vandaag. Het is wachten wat er komen gaat, maar wat er ook gebeurt, morgen gewoon weer een nieuwe Zeeland Nu. En uiteraard het laatste nieuws in Zeeland altijd op de app en op onze site. Heel graag tot morgen.